kan ik goed komt het einde niet. You know, baie verloren, natuurlijk. Sommige dingen te kan wens, ik het niet verloren. Het was zwaar voor mij om te laten gaan. Maar als ik nog terugdenk aan alles, als ik moest, en hij weet, ik moest gebleid 3, 4 jaar terug. Zo zekerlijk nog die persoon geweest velen, als ik nou was. You know, je samen niet zo kennen die. You know. So, ik is dankbaar voor de Heer dat ik die kans gevaard heb. Om mij toegelaten om mijn kans te wagen. Om gebruik te maken dat wat ik binnen daarmee heet. Het was zwaar voor mij om goodbye te zien. En elkaar, maar ik mezelf aan zo'n put gevonden. Ik net vertrouw dat die pad mee iets zal brengen. Van mijn hele begeerte was altijd iets wat aan de mensen te betekenen. Dus ook om ik doen wat ik doe. En die hele besluit omtrent het einde van die reeks is om te kijken hoe je dit nog meer kan doen, hoe groter kan doen. Maar voor mij om dat te doen, moet ik die boek te maken of iets zetten te maken om een nieuwe in te beginnen. En hopelijk zal jullie allemaal daar wees om te zien hoe het gaat.